De kloof tussen de stad en het platteland. Vernemen jou dat ek? Nou, dat neemt nu even altijd, hè. Ik had er geen last van. Nee. Het is vaak wel zo van dat gutte plakken en gutte steen, dat die vaak voorrang krijgen boven de Lietse kernen en zo. Dat is vaak wel zo. Ja, kijk eens zeggen. Waarom? Nou ja, die kloof die is er inderdaad wel echt aanwezig. Ja, die gaat de verkeerde kant op, had ik het idee. Hoogleraar Kasper van den Berg vindt het goed dat de kloof neemt is. Dags vindt er de term kloof net zo geschikt. Het woord kloof dat werkt op heel veel mensen als een rode lap op een stier eigenlijk. Als het over kloven gaat, dan gaat het altijd over een dominante groep en een minder dominante groep. En de groep die er geen last van heeft, die ervaart hem niet. En de groep die er wel last van heeft, die ervaart hem wel. Dus ik vind eigenlijk in het gesprek over deze onderwerpen het gebruik van het woord kloof minder productief. De verschillen tussen stad en platteland gaan neffens van den Berg verder als alleenig de joerdijstige stikstofdiscussie. Ook de energietransitie, ook klimaatadaptatie, allerlei andere grote ruimtelijke opgaven, dat we die in Nederland op een eerlijke manier met elkaar vormgeven en dat er niet een automatisme is dat die opgaven waar Nederland als land voor staat, dat die eigenlijk dat de negatieve aspecten daarvan alleen maar neerdalen in het landelijk gebied. Maar kloof of net, wat meesten u de Westerijn onbelangt, kan het platteland het zelfs voor regelen. En dan is het ook heel vaak meesten die er zelf totaal geen doel hadden, die nooit op platteland Westerse is, maar die zou in bepalen hoe en wat van. Maar meer inzicht van platteland als meesten zelf, zeg maar. Nee, let's op, de andere. Ja, de meesten hadden we niks meer nodig.